Jesse! Jesse, 3 keer gedrukt. Zoals je ziet, er zijn heel weinig mensen zo gek om een nieuwjaarsduik te gaan nemen. Kijk, Sam begint geen scheid. Hoppakee, pop pop! En wie blijft als langste in? We zijn de drie. Yes, welkom bij een nieuwe video van... Ja jongens en meisjes, nou, we zijn nog steeds in een prachtige villa hier in Roompot. We gaan een nieuwe challenge doen tussen de jongens en de meisjes. Ja, want wie had de vorige keer, want vorige keer hadden we het hier binnen gedaan in het huis, wie had er toen gewonnen? Meisjes! Oeh, zet er nou boe! Ja! Maar nu gaan we voor een deel gaan we binnen doen, maar we gaan ook een deel buitenshuis doen. Oké, nou we gaan nu iets heel speciaals doen naar de kijkers, die weten het misschien wel. En daarvoor moeten jullie even elkaars hand allemaal vast gaan houden. Oké. Want we gaan teleporteren naar een andere plek waar we de eerste challenge gaan doen tussen de jongens en de meisjes. Ik tel tot 0, van 3, van 0, van 3, naar 0. En dan gaan we springen, ja? Ja. 3, 2, 1. Wow, jongen, wat is hier gebeurd? We zitten hier in één keer in het gesloten zwembad, ja. Hey, waar je achter? Er zijn 3 glijbanen. Wie is er klaar voor de volgende challenge? Oké, nou we hebben 3 glijbanen. We hebben deze glijbaan, we hebben hier eentje en daar eentje. En deze laten we nu even volgen. Dus deze is heel snel en heel tof. En dan kijk hier binnen jongens. Oh, wildwaterbaan. En we hebben hier eentje. Nieuw is even kijken. We hebben een scorebord. Er zijn 8 punten waar je op kan drukken. Dat zie je nu op beeld. Ik heb Niels zojuist gefilmd. Dit is de Aqua Smash. Hier kun je dus heel mooi een nummer uitzoeken. En dan moet je op de lampen duwen. Let op. Het gaat dus om hoeveel je hebt gedrukt. Per knop waar je op drukt krijg je 50 punten. Vervolgens heb je ook de snelheid en dan komt er een totaalscore uit. Dat is de eerste die we nu gaan doen. De jongens tegen de meisjes, ik ben benieuwd. En daarna gaan we naar deze toe. En deze gaat gewoon wie het snelste beneden is. Daar. Wie is er klaar voor de eerste? Ben je er klaar voor? Ja! Let's go! Sam, je hebt 1 keer gedrukt. Bijna 30 kilometer per uur, 170 punten, 170 punten jongens. Nou, dan gaan we door naar de volgende. En we gaan beginnen. Yes sir. Ben je er klaar voor? Ja. Go. Op, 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 op. Yes sir, 3 keer gedrukt. Ja. 150 punten, 50 kilometer per uur man. Ja. 290 punten. Mai, ja. Ben je er klaar voor? Go. Oké, maar we kunnen nog binnen, want we gaan nu naar deze toe. Huh? En dat gaat om de snelheid. Hé, maar die doen Kiki. Ja. En Dieder. En Dieder gaan tegen Sam en Jesse. Ben je klaar voor Jesse? Dit is de speedfly. Ja. Je moet deze winnen, hè? Daar gaat hij. 3, 2, 1, go! Jesse, 9 seconden en 48 honderdste seconden. Je was bijna net zo snel als Niels, terwijl Niels 10 keer zo zwaar is. High five. Dieder, ja? Ben je er klaar voor? Ja. De speedfly. Ja. Oké. Wat is dit? Ja, ik ga ervoor! Ja, Jesse zat voor. Je hebt 11 seconden overgelegd, 11 seconden, 22 seconden. Oké, ja, ik ga weer naar boven, hij gaat weer naar boven, ja. En we hebben 9 seconden en 73 seconden. Ik ben heel goed. Kiki, ja. Ben je er klaar voor? Ja. Let's go dan. Even kijken. 9 seconden en 65 seconden. Woe! Ik ben sneller. Yeah.
Dus we gaan even lekker eten na het zwemmen. Heerlijk. Kijk eens even hoe dat allemaal eruit ziet. Hey, ja. Kiki en Jesse. Ja. We hebben gezwommen. Glijbaan challenge. Kiki heeft de mond vol. Nou, het was echt heel leuk. Het is nu 1-1. Want bij de knoppen drukken stonden... Ja, ik ondertussen wat stikken. Ja. Verder. Ja. Stonden hun voor en bij de snuit stonden wij voor. Ja. Ja. Hé, hey, we gaan nu even eten en dan gaan we door naar de volgende challenge. En ik ben heel benieuwd wie dat gaat durven. De meisjes natuurlijk. Jongens, hè Jesse. Ja. Kijk eens, oh jongens, we hebben chili saus voor Sammy besteld. Dan kijk eens wie eraan komt. Dit is echt zo tof. Heeft u ook een naam? Ja. Bella, kom hier. Bella, hij luistert als je broert. Bella, kom maar. Hoi Bella. Ciao Bella. Oh, Bella. Hallo, Bella. Bella. Oh, Bella gaat weer weg. Bella. Oh, Bella. Oh. Kijk, hey, Bella. Ik heb de kusjes zelfs. Oh, hij gaat gelijk een pauze zijn met kusjes. Nou, hey. Kijk, als je eruit begint, dan zit te kusjes. Ja, dat is leuk voor thuis zoiets. Bella, wil je met ons mee naar huis? Ja, ja, ze zullen hem houden of niet? Ja, ja ik wil hem houden. Oh, Bella die is helemaal klaar mee. Die gaat een pauze. Die doei, denkt, Bella. Ja, Bella bedankt. Oh. Nou, dat is een kusje van Dieder. Nou, jouw dochter die zit een robot te kussen, hè? Dat weet je. Ja. Dus dat was het zwemmen, jongens. Nou, ze komen nu allemaal weer binnen. Kijk, ik kom eens. Aangedaan, de kurus. Oké, zijn we klaar voor de volgende challenge? Ja! Ja, want we hebben hier twee bakken staan. Vol met spekjes. Die ik allemaal in mijn eentje op ga eten. Dat wil ik zien, dat jij dat met de kleine maak helemaal gaat opeten. Nee! Oké, wat we gaan doen, we gaan een challenge doen en dat heet... Chubby Bunny. Dat betekent mollig konijn. Ik zal het even voordoen. Elke keer pak je een spekje. Ja, die mag ik. Elke keer doe je een spekje in je mond. Chubby Bunny. En dan doe je een tweede. Chubby Bunny. We pakken een derde. Kom op, straks zijn ze allemaal op. Chubby Bunny. Nou, we gaan even doorgaan. Oké, zijn jullie er allemaal klaar voor? Ja! Yes. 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 Om met de challenge Chubby Bunny zeggen. Ja. Oké, Sam gaat beginnen. Chubby Bunny. Kijk. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ik kan niet. Ja, dat is helemaal. Zeg eens Chubby Bunny. Ah, Pip is af. Ik mag nog naar die andere. Maar Pip, hij mag wel een kiezen. Oké, volgende dan de beurt, Dina. Chubby Bunny. Ja. Chubby Bunny. Heel goed. Chubby Bunny. Kijk. Oké, Sammy weer. Je mag niet kouden. Ik kan. Chubby Bunny. Heel goed. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Kijk. Chubby Bunny. Chubby. Chubby Bunny. Goed zo. Chubby Bunny. Ja, heel goed. Chubby Bunny. Ja, ik hoor hem wel. Ja. Hij ging binnen zijn mond, maar ik hoor hem wel. Chubby. Chubby Bunny. Zet de vlek op de camera. Sorry. Chubby Bunny. Yes. Chubby Bunny. Yes. Chubby Bunny. Heel goed. Zijkanten. Ja, ik kon hem nog net verstaan. De volgende gaat lastig worden, denk ik. Chubby Bunny. Ja. Hey, maar dit is nummer 4, of niet? Ja. Ja, Haley. Haley stopt het al in haar gaatjes van de vullingen. Ja, die heeft een tang minder, hè? Dus dat is wel roze. Ja, ja. Ja, nou, Chubby Bunny. Nog een keer? Nee. Nee. Hou even stil. Maar ze kan het. Ben je klaar? Lukt het niet meer? Oh. Oh. Jullie mag er sowieso één pakken en meenemen naar de boom. Dan hadden we een kant. Oké, Niels, nummer 4. Chubby Bunny. Zo, dat gaat lang duren, denk ik, met jullie. Chubby Bunny. Yes. Wat vinden jullie? Wat vinden jullie? Oh, hoe? Ja. Jesse, nee, Jesse! Oh, nee! Je mag er één meenemen als je wil. Ja, kom! Wat ook weer naar de hand? Er staat er nog iemand over zijn nek. Oh jee! Nee! Nee! Oh nee! Oh, dat gaat niet goed. En dan loop ik in de bos. Chubby Bunny! Ja! Oké, we zijn af. Ja, jij zei hem, hè? Ja. Chubby Bunny. Jij hebt alles al doorgeslikt. Oh, je hebt nee. Nee? Kijk eens hier. Oh, kijk eens hier. Chubby Bunny. Oh! Zo. Hey, we hebben nog twee dames en twee heren. Chubby Bunny. Yes. Chubby Bunny. Ja.
Nou, dat dan zo. Is het nummer 5 of niet? Hier is een bak. Nou, Haley, dan moet jij het afmaken. Nummer 6. Chubby Bunny. Wow. Chubby Bunny. Nou, dat gaat echt te makkelijk. Chubby Bunny. Volgens mij, goed zo. Volgens mij, als je zoveel in je mond hebt, kan je dat niet meer eens opeten. Eén bonk, ja. Ja, ik hoorde hem nog. Ik hoorde hem ook. Dit is nummer 7. Ja, man. Wat zeg eens, dit wordt nummer? Chubby Bunny. En jij zei het, Niels, jij zei dat je nog 20 kon, hè? Ja, Ramon, kom op. Ja, ja. Chubby Bunny. Ja, goed zo. Chubby Bunny. Zo. 11. Chubby Bunny. Oké, okay, nummer 2. Nou, hij gaat nog even door, maar... Wie hebben we er gewonnen? Ja! De jongens! Ja! Oké, dus op dit moment is het 2-1 voor de jongens. 1-1 was het bij de zwembad glijbaan en challenge. En nu een punt voor de jongens erbij, of voor de mannen eigenlijk. Maar nu is het tijd voor de laatste ronde. En het wordt een hele spannende ronde. En ik ben heel benieuwd wie het gaat doen en wie niet. Ik heb het idee dat ik het wel ga doen, maar ik, aan de andere kant denk als ik het ben... Dat ik het niet meer ga doen. Iedere persoon die het doet, krijgt er punten bij. Dus elk meisje die het doet, krijgt er punten bij. En elke jongen die het doet, krijgt er punten bij. Dus er kunnen heel veel punten verzameld worden. Het wordt spannend! Ik ga natuurlijk in de zee zwemmen. Ik zei, ik ga straks vertellen wat het is. En zei ze dat ik ga in de zee zwemmen. Je hebt alles verklapt, jij! Oké, nou, Dien heeft het al een klein beetje verklapt wat we gaan doen. Deze video is al wat verder online gekomen. Ik weet niet precies wanneer deze online komt. Maar voor ons is het vandaag 1 januari. Ja. En wat doen mensen op 1 januari? De nieuwjaarsduik! Ja, nieuwjaarsduik. Dus wij gaan nu naar de zee toe. Sterker nog. We zijn bij de zee, kijk eens even. En als je goed kijkt daar aan de overkant, zie je Engeland. Echt? Hey, ja, echt waar. Kan niet, jongen. Jawel, dat is echt Engeland. Ja, echt waar. Echt waar. Echt waar, echt waar. En we gaan nu dus kijken wie van ons zo stoer is dat ze in het water ingaan. Echt een feit, hè? De nieuwjaarsduik zijn niet voor mensen die met de J beginnen en een eind in. Nee, maar dat is echt waar. Dat is echt een feit van die nieuwjaarsduik. Nou, dat is een feit. Jesse, ik ben er klaar bij. Dan stap je maar nu gewoon in de auto. Kom maar, stap maar in. Auto hier maar. Nou, zoals je ziet, er zijn heel weinig mensen zo gek om een nieuwjaarsduik te gaan nemen. Het is nu 4 uur en het is hier 12 graden, dus dat valt wel mee. Ook de wind, 21 km per uur, dat is, ja, volgens mij is het... Ja, het valt wel mee met de wind. Jij gaat gewoon het water in. Ik heb een zwembroek. Jesse, als jij niet gaat... Nee. Ga jij dan lekker? Ja, maar ik ga, jongens. Kijk, ik ga er gewoon in. Want de jongens moeten winnen. Nou, als jullie denken, gaat Irm meedoen met deze challenge? Ze vindt dit al eng. Ja, ik heb nou een natte sokken. Ja? Nou, dan kan je net helemaal nat worden, denk ik. Ja, ik heb niet. Kijk, Sam die geeft geen scheid. Hoppakee, pot. Oké, nou we zijn nu echt bij de zee aangekomen. En we hebben een paar enthousiastelingen, waaronder deze. Ja! En we hebben een paar die zeggen, ja, dat gaan we niet doen. Ja, maar het is gewoon koud. Wij gaan het gewoon doen. De meisjes gaan zo winnen. Oké, wie denkt dat ze gaan? Eén meisje, twee meisjes, drie meisjes, vier meisjes. Hey, maar als die meisjes gaan, hoef ik niet met jou, dan hebben we toch al verloren. Ja, dat is waar. Ja, maar je weet het oh niet, ja. Want wat is de maatstaf? Tot de navel. De navel moet onder water. We gaan niet helemaal tot hier, dat is te gevaarlijk. Dat gaan we niet doen. Nee, dat is gevaarlijk. Hier is niet goed voor je. Nou, ze zijn er bijna klaar voor. Jullie gaan er weer uit! En wie blijft als langste in? Woe! Ja! Daar, man! Hoe koud was het? Ja, hoe koud! Oh, nou, we hebben daarna even niet gefilmd, we moesten even snel aankleden allemaal, want het was echt mega koud. Maar jongens en meisjes, het was 2-1. Er zijn 4 vrouwen zijn het water ingegaan. Als jullie denken, wat trilt die camera, dan komt omdat ik het echt stervenskoud heb. Maar... Er zijn wel 7 meiden en 4 jongens,
En de meeste challenges zijn over wat je durft. Maar dat is waar. Daar probeert Sam het weer goed te maken voor zichzelf. Maar het blijkt het feit dat hij niet het water in is gegaan. Maar er zijn 4 vrouwen zijn het water in gegaan. 2 mannen zijn het water in gegaan. Dat betekent dus 5-4 voor de vrouwen! Jongen, dat gaat niet goed dit, hè, jongens. Jawel! Nou, wij gaan er vandoor. Bedankt voor het kijken. Als je nog geen abonnee wilt, zeker abonneren. Tot de volgende keer! Doei!